Hi guys, ik maak noedels. Zo ja, waarschijnlijk die noedels maken. Ik heb het nog wel klaar opgemaakt. Die is die spice. Vark. Vanaf koos moet je mensen met de vark eten. En dan mijn vat pakken. Zo, die water is al bezig om te koken. Ik heb het nou opgezet. Sorry dat ik verkeerd praat, maar ik heb het nou al opgezet. Zo ja, ik weet niet. Zo, dit moet warm maken. Ons gaan nou net, als die water gekookt is, gaan ons die noedels ingooien. Wees helemaal lief, nee? Nee. Kom. Zelf voor die mensen. Hallo. Zo ja, jullie. Die water kookt. Zo echt nog goed die noedels inzetten, nee? En dan ga ik veel wijzen. Jullie, ik heb het ingegooid. Wijzen, man, wijzen. Nee, man. Wijzen. Kom. Nog goed te gezegd. Dit is dus nog niet gaar, joh. Dat gaan we niet doen. Nee, ga niet. Zie je eens weer. Zo, guys, ik ga nou komen. Jullie noedels is klaar, zo ik moet nog niet luisteren. Wait for you. Laten we het hier een beetje afkoelen. Zo jullie, ik heb mijn noedels ook hier bij mij. Mijn vlees voor jullie. Dat is die chili. Jullie, ik heb het test gedaan nou aan nee. Dat brandt. Weet je, die vlam. Dat is why ik het maar. Mijn water kies. Ik eet maar mijn water